Vandaag heb ik voor jullie een video met mijn tips en tricks over hoe je het beste verstandig een paard kunt kopen. Want ik weet zeker dat het de droom is van al onze kijkers om een eigen paard te hebben. Ik heb vroeger, toen ik jonger was, niet altijd een eigen paard gehad. Ik heb altijd paarden gehad van andere mensen die ik dan mocht lenen of die ik gewoon gebruikte. En op die manier heb ik heel veel ervaring opgedaan met verschillende paarden. En zo heb ik ook mijn eerste wedstrijden gereden. En later toen hebben we wel een eigen pony gekocht. Tenminste, dat hebben mijn ouders gedaan. Dat was deze pony, daar heb ik foto's van. Ik had natuurlijk al wat ervaring toen ik begon. Dus dit was een jongere pony. Deze heet Tim. En ik heb dus een hele map met allemaal spulletjes verzameld, met krantenartikelen en met wedstrijduitslagen. Dit is een stamboom met zijn vader en zijn moeder en zo. En ik heb van ieder paard wat ik ooit heb gehad, heb ik zo'n map en ook met allemaal foto's erin. Zo, nou dan hebben jullie gezien wat mijn eerste eigen pony was. En dan ga ik jullie nu tips geven over hoe je dan zelf een paard kan aanschaffen. Nou, mijn allereerste grootste tip is dat je op zoek moet gaan naar een goede begeleider die jou kan helpen bij het kopen van een paard. En dat is heel belangrijk omdat er heel vaak fouten worden gemaakt. En zeker als je nog niet zoveel ervaring hebt met het kopen van een paard, of als het je eigen paard is het heel belangrijk dat iemand jou kan helpen om te zoeken naar een paard wat bij jou past. Een goede begeleider is bijvoorbeeld je lesgever. En in mijn geval was het bijvoorbeeld mijn moeder. Die is met mij mee geweest om mijn paarden te kopen. En je kunt tegenwoordig zelfs iemand inhuren voor het kopen van je paard. Nadat je een goede begeleider hebt gevonden, is het belangrijk dat je gaat bedenken wat voor soort paard je wil. En dat gaat verder dan alleen 4 benen en een staart. Je moet bijvoorbeeld ook letten op wat voor ras het paard heeft, gebruiksdoel, ervaring, leeftijd, stokmaat, geslacht en natuurlijk wat je budget is. Als het echt je eerste paard is het verstandig om een paard te nemen van een gemiddelde leeftijd. Dus geen jong paard, want dat is echt een heel vak apart en daar heb je veel meer ervaring voor nodig. En ook niet een al te oud paard, want je moet ervan uitgaan dat je je paard misschien nog een keer gaat verkopen als je bijvoorbeeld een groter paard nodig hebt. Dus voor je eerste paard zou een leeftijd van 7 tot 12 wel goed zijn. Dan nog de stokmaat van je paard. En het is belangrijk dat je eerst bedenkt of je graag een paard of een pony wil. En tot aan je 18e mag je nog bij de ponies rijden. Dat is vaak heel gezellig en die wedstrijden zijn heel gezellig. En je kunt naar de ponyclub. Maar dan moet je dus een pony aanschaffen. En die komen in verschillende maten. En als je nog in de groei bent, is het natuurlijk belangrijk dat je daar rekening mee houdt. Want anders ben je misschien binnen een jaar van je pony afgegroeid en dat is natuurlijk zonde. Nou, je hebt natuurlijk mannetjespaarden en vrouwtjespaarden. En het is belangrijk dat je ook nadenkt over het geslacht van het paard. Als het je eerste paard is het verstandig om geen hengst te nemen. Want een hengst is vaak wat moeilijker en daar heb je dus toch een vak apart. Daar heb je meer ervaring voor nodig. En een ruin is vaak weer makkelijk en die kan je ook voor veel dingen gebruiken. En je kunt ook eventueel een merrie nemen als je ook nog veuletjes wil fokken. Een paard kan natuurlijk verschillende ervaringsniveaus hebben. Je kunt paarden hebben die zijn al heel veel gereden, die hebben heel veel ervaring in de sport, die hebben al heel veel wedstrijden gedaan. En je hebt natuurlijk ook paarden die bijvoorbeeld heel veel ervaring hebben in buitenritjes en die juist heel braaf zijn. En het is belangrijk dat je bedenkt wat je wil. En als het nou echt je eerste paard is, dan is het verstandig om een leerpaard aan te schaffen. Dus een paard wat al veel ervaring heeft met een rustig karakter. En die, als je bijvoorbeeld wedstrijden wil rijden, ook al hoog in de sport heeft gelopen. Als je heel hoog in de sport wil springen, echt Nederlandse kampioenschappen en dergelijke, dan is bijvoorbeeld een fjordenpaard daar niet zo heel geschikt voor. Dat kan wel, maar een paard wat... Joker, alsjeblieft! Ja, nee, hij heeft net gegeten, dus hij moet nu natuurlijk ook drinken. Hupsakee, filmverstoorder, is bijvoorbeeld een, ik noem maar wat, een fjordenpaard niet zo heel geschikt. En kun je beter op zoek gaan naar een paard wat gefokt is voor bijvoorbeeld de springsport. Het is ook verstandig om geen heel heet paard te nemen, zoals je eerste paard is en je wil graag iets rustigers, dat je geen volbloed Arabier neemt, want die zijn vaak wat moeilijker. Maar dat je juist een ras neemt wat rustiger is en wat past bij jouw doel. Ik krijg wel eens de vraag van, wat kost een paard? Maar daar kun je niet zomaar antwoord op geven, want een klein Shetlandertje wat je voor de gezelligheid houdt, kost vaak veel minder dan een groot sportpaard. En ik heb dit punt bewust als laatste gekozen, omdat het verstandiger is om eerst vast te stellen wat je graag wil. En dan daarna te kijken van, dat gaat mij ongeveer zoveel kosten. En als je maar een heel klein budget wil, maar je wil wel heel graag een groot sportpaard, dan kun je beter wat langer doorsparen om uiteindelijk toch het paard te kiezen wat jij graag wil hebben. Als je hebt bedacht wat voor soort paard je wil, dan ga je natuurlijk op zoek naar dat paard. En dat kun je op verschillende manieren doen. Je kunt bijvoorbeeld naar een goed aangeschreven trainingsstal gaan en die hebben vaak ook meerdere paarden te koop. Je kunt bij particulieren een paard kopen, dat kan via verschillende websites, die ga ik je straks ook laten zien. Maar dat kan ook met een zogenaamde commissionair. En dat is eigenlijk een soort van
makelaar voor paarden. Dus dat is een begeleider die jou gaat helpen om te zoeken naar paarden die passen bij jouw wensen. Ik heb je net verteld dat als je een paard gaat zoeken, dat je dat dan kan doen bij een trainingsstal of bij een commissionair. Maar er zijn ook 2 hele handige websites voor. Dit is bijvoorbeeld sporthorses.nl. En op deze website kun je dan kiezen of je op zoek bent naar een paard of een pony. Ik wil graag een dressuurpaard tussen de 7 en de 12. M-niveau of hoger. Ruin, denk ik. Nou, je kan hier bijvoorbeeld je stokmaat invoeren. En ik ben dus best wel lang en ik weet van mezelf dat ik grote paarden dat ik dat prettig vind. Dus ik ga voor stokmaten boven de 1,65 meter. En ik heb geen voorkeur voor een ras of voor een stamboek, zeg maar. Advertenties waar een filmpje bij staat, die zijn heel handig. Want dan kun je dus al zien hoe een paard beweegt en hoe het paard eruit ziet. En het is ook heel handig om dit samen met je begeleider te doen. Of om het paard wat je hebt gevonden door te mailen naar je begeleider. En dat kan dus bijvoorbeeld. Hebben we dit gezien? Gaan we naar Marktplaats? Zo, even kijken. Ze hadden een ruin en zet. Wanneer je een aantal paarden hebt gevonden die je leuk vindt, dan ga je daar natuurlijk naar kijken. En je gaat kijken wat voor karakter ze hebben en je gaat er natuurlijk ook op rijden. Nou, dat moet je een paar keer proberen. Dus je gaat naar een paar verschillende paarden kijken en dat is heel belangrijk. Want op die manier kom je erachter wat je fijn vindt en wat voor jou werkt. En ik weet bijvoorbeeld uit ervaring dat ik een groot paard fijn vind die een beetje stevig is. En ik heb bijvoorbeeld een voorkeur voor ruinen of hengsten. Heb je nou een paard gevonden wat je heel erg leuk vindt? Heb je die een paar keer uitgeprobeerd en weet je zeker dat dit jouw paard gaat worden? Dan ga je niet direct over tot de aankoop, maar is het verstandig om hem eerst te laten keuren bij de dierenarts. Keuren bij de dierenarts, dat betekent eigenlijk dat de dierenarts een paar testen doet om te kijken of het paard wel gezond is. En dat kan klinisch zijn, dus dat zijn echt een bepaald aantal testen. Maar je kunt dat ook röntgenologisch laten doen. En dat betekent dat de dierenarts foto's maakt van het paard en kijkt of die van binnen wel gezond is. En het kan bijvoorbeeld gebeuren dat je paard een beschadiging heeft die je op het eerste ogenblik niet kan zien, maar die later wel boven komt. Het is natuurlijk super zonde als je per ongeluk een ziek paard koopt of een paard wat na een paar maanden kreupel is. Is je paard goedgekeurd, dan kun je overgaan tot de aankoop. Dit is dus Parido, dit is mijn eigen paard en die heb ik natuurlijk gekocht samen met de tips die ik net heb verteld. En ik ben natuurlijk heel gelukkig met Parido en ik weet zeker dat als jullie alle tips opvolgen dat je dan net zo blij gaat zijn met je paard. Hebben jullie nou zelf een hele goede tip of is er iets wat jij echt het allerbelangrijkste vindt bij het aankopen van een paard? Laat het dan zeker hieronder in de reacties achter en doe ook een duimpje omhoog. Bedankt voor het kijken en tot volgende week. Doeg! Nou, we hebben net natuurlijk laten zien hoe dat zit met de linkergalop, maar het is natuurlijk ook handig als we laten zien hoe je kunt zien dat je in de rechtergalop zit. Maar daarvoor moeten we wel even die gekleurde bandages wisselen.